op een dag. Zeg, wat is dat hier? Ik heb die paddenstoel omvergereden. En dat zie ik ook wel, maar waarom? Omdat ik een beetje impulsief ben. Tot volgende week. Niet Frank, kom hier, dan gaan we op je gezicht kloppen. Oei, ik val zonder af. Joepie! Eerste! Ik ben ook impulsief! Au. Genade, Kabouter Wesley. Ik zal mijn gedrag verklaren. Probeer maar! Het begon allemaal in de zomer van 1927. Wat gebeurt er? Een flashback. Mijn vader was een eenvoudige heroïneboer in ruraal Moldavië en mijn moeder een eenvoudige bulldozer van het merk Droevige. Ze waren gelukkig getrouwd en kregen mij als enig kind. Maar in 1931 werd de Moldavische landbouw gecollectiviseerd en mijn vader zag met ledenogen aan hoe de andere boeren in het dorp allemaal op zijn vrouw zaten. In 1952 stierf hij door naar een abstract schilderij te kijken. Mijn moeder vluchtte met mij naar de planeet Vognor 7 en opende er een kleine bistro die failliet ging omdat de planeet Vognor 7 onbewoond is. 3 uur vertellen later. En daarom heb ik die paddenstoel omvergereden. Ik vergeef jou. Kom jongen, we gaan naar Vognor 8. Ja, mama. Vaarwel. Einde.